You know? Twee bots. And also, Kijk die man, 40 minutes ayah. 40 minutes of hell. Oh nou, ik moet nou eerst gewoon raken die meer. Salut drive-by. maar schiet mij, waar gaat hem zijn? Schiet mij. Fauco? Ik kan niet uitkomen niet. Ah! Iemand is mij plezier. Nee doen, ik geef het voor jou, maar ik is blij dat mijn zat gemaakt van. Weet je wie niet? Iemand heeft me gesnipt, ah ja. Iemand heeft me gesnipt. Oh. Je wat zeg je doen? Oké. Kijk iets uit man. Kijk iets uit. Kijk hier man. Ons gaan naar de field toe man. Net ik kan zijn man. Hij was man. Nee, maar Ik zie ook even om, ik zie net voor jou ah ja. Oh nee wacht. Nee, Allah zie. Vanuit ik op iemand anders geschieteren dan hij zei. Ja, de oude zou ik tegen mijn shitting zet zijn. Ja, help mij. Bro. Dan heb je nog op geschiet. Hoe voel ik zij zie en wat ze niet zei? Want zij was fair. Nee, was je Rolex, zie je wat ik het nog van ik mas voor hem. Oh, je zit toen af man. Die man Stepan. Hij was het. Zij gaat om me waren. Ik heb voor me gezoeid. Die man kan alles. Underground zoek. Ik broer, ik. Haalt ze van mij af. Die man, doe kom hier op mijn downfall, zei. Kan hij is een beetje daar. Kan hij uitdoen? Ik heb niet dat ik kan het op container. No, ik respawn op container. Gewoon liegen. Zijn liegen hier, zijn liegen joh, het was liegen hoor. Maar die trick aan zijn. Ha, smaak ze frik gaan zeggen als hij nou eerst dit doet. Ik heb wat zij snipe. Ik weet waar zij spot. Ja, oh zie ze me net gespaard, ayah. Ik was op die beroese keizer, ayah. Nee, wie zei het zei. Ik het om. En ik is een brand. Double kill, ayah, double kill. Apakah super saya dengan lagi. Oké, Zeroen, zij het nou altijd aangestaan en mooi lijkt nou van mij schiet. Ik was bizar met zij daar. Blaas die jong. Staan schiet van mij. Oh. Ja? Ga ik het gaan zien namen? Oh, never mind, nou weet ik wie was het die. Zij zeker dat de bang samen is moeten lopen. Yo, die man loopt samen. Wie loopt nou samen, joh? Als je wel gaat snijpen, je laat me uitkijken. Ja, ik kijk hem aan. Iemand schiet bij mij, ik zit meer. Nee, ja, ik zie niemand. Ik zie wel zin van niemand, maar als ik me dood.
Nou zie je het, zijn ondergrond. Ah, Zeron. Away, moet je nog gewoon spelen, Aya. At yung mga, hindi na lang kung gusto Sisi Need for Speed Underground. Zeron, wat heb ik gedaan, Aya? Wat heb ik voor jou gemaakt? Maar vangen hoor. Jaren. Ik weet jou, je gaat nou weer bij jou spawnen binnen. We gaan hem mij doen nou, we gaan hem omdood maken nou. Pero Aiden, ik was bizar met Ossie. Asat sa'yo. Away, you big zing, you big zing. Ja, dan zeg ik dus nog gewoon dat je normaal ik speel. Nog gewoon. Kaya may baro sa yung pan nakamak, may baro man. Sick. Weet je, ik voel nou eens hoe als ik voor jou zie, nou ja. Ja, ik weet niet hoe kom je. Je blijft wat die man staat kita hoor. Ja, moet gaan is er astaga zo. Lispati man, lispati. Reta, ik zie niemand twee iemand schiet voor mij. Aiden, ik was heel bizar met Ossie. Sa'yo. Meneer, waarom niet het hem afhaal in jouw wijze? Yes! Yo, hij is 3-in-1 combo, burger, deluxe, everything. Killing streak, Aya. Killing streak. Ang makaw mo tawon. Killing streak. Patsug sa peti. Ay, Diyos. Tipe ko sa live. Patsug sa jalien cast at igbrang view daw na su. Yung Retino, tapos may kaspara. Tama, guy, may sat. Hij is al nog gezet en hij is lucky. Hij is lucky. Maar bro, ik was op een killing streak. Ik bek met een nieuwe benga, ik bek met een nieuwe treffer. What? Nou, zeg je, man. Waarom gaat je nou pissen om hier? Panay siya altijd op guys na. Als je spoor naar spat, one time. Sinds dat ze moet spad zijn, ze moet Man, spad. schiet me man, bitte maar alles. Ossie, kijk je, ik laat doen het, Ik heb jou gesaved nou, Tino masuk ha. Maar bro, ik schiet op jou Tino half voorbij, maar ik zeg niet, was wist die? Tino sa bukantay mo, tapos sa bukantay mo. Maniwaran eh. Anak ko kuat lagi. Ik laat kuat bro. Ay, na sa badak! Ay, na sa badak! Ay, na sa pang! Kaya kayo boys basic no? Asi sa pamasi ko pidak. Ay, hindi. Lagi na kasi na bulis ako badak. Yo, may bias na yun. Away, bakit mo may fun ba boys? So tiksi yung pidak ya. Asom na di. Spawn na wala yan sa... Was? Iksinitas perangkana ya, iksinitas perangkana ya. Ay, was badak! Mijn broer, ik maar, wat een dag? Oh, zie. Wacht, voor wie ik nog zat geschiet voor hij? Als het voor jou was, dan wil ik vara, was ik op het dak of wat? Oh, joh.
Het is een kagan als het... Ik kan zeggen wat gebeten het of iets van... Iemand heeft die altijd mee geschiet. Iemand heeft weggestikt achter een knop aan ja. Wie die sprong aan nou? Huh? Awoi. Ja, dat zie je. Ik was bezig om voor hem te blazen, mijn vriend. Dat was die ene, man. En ik zie dat. Zo aan ze kan misschien niet. Zat gemaakt, man. Dat is niet van mij. Ze moet vastkijken, brother. Yo, ze lijkt ze aan. Ze moet vastkijken, brother. Ze zei hallo, wij jong hadden. Ja, dat die bro. Die nog eens recht ingesponnen. Waar is die man nou, hé? Zo aan ze kan misschien niet. Even in broad daylight. Sexy doen het, joh. Die doet zien, nou, hé. Hoe? Die man is zwart, man, bro. Kan misschien niet. Your body. Ipas bisa sama iman. Bisa weer wis bizar, man. Ooit zei doen, bro, ik kan wel nog voor jou op die jongen schiet met vriendje, man. Als je iemand spat, je moet zelf schieten, bro. Yo, Was ik zeg aan de sniper hier. Zeg zij, staan in mooi lagi. dan gaan we snipen, maar die van mij gaan niet. Hoi, waar, hoe men ik weet wie die sniper, ha? Bossie. Hoe men... Hij ziet wat ik bedoel hier, man. Ja, die jong. Dus... Zie je, wat ik bedoel, hoe men ik weet was, Ossie. Ha? Zij zei sniper, amper zoals, jij, zo sniper. Maar bro, ik ga me zien wit die ja. En serio, ik weet niet wat ik het gewit zijn me nog doodgemaakt, zei. Unknown. Ik was op iemand zijn kruis. Hoe men ik weet. Jaar. Was wit. Kom kleine la. Serio, my bro. Je weet niet wat maak ik met jou nu. Wat zijn blij aqua, ja. Dat zie je. Oh, het zijn zazen. Het zijn sniper. Die is zwart, man. This is my ice cream. This is my carrot. Waar ga je dat? Zero nu. Oh, wat een dit zie. Oké, het is nou je tijd gevat om zoveel om te halen, hè? Waar ik daar gespoeld. Oh, wat een dit zie. Zij lopen door. Maar daar was iemand na, zien zij. Ik was op iemand zijn kruis uitnemen, ze blijven mij komen. We waren niet meer, bro. We waren niet. Maak niet samen zo zien. Zeg pas wens in, maar kom. Ze kan zien nou op je hoek zien zij. Ik ben ook genoten, ik vergeet wel. Baas, Merang Bali, man. I was al wide enough, man. Ja, met die hele plek vol laten. Hallo, ze vang je. Ja, nog kijk waar vang ik voor hem. Nee, weet je wat, Ossie? Ik ga niet zien. Ook uit zien. Owens. Ja. Die sniper is fokken. My bro, it's a kasi na, was a warzone na. Ja, de allemaal dagen dit van mij mee, bro. Ja, bro, kom maar weer rassen. Rasan! I'm gonna cut you up and feed you to my dogs. One's name is Hennessy, other one's Smirnoff.
Allahu Akbar! Man, bukan Imam Miki Madrasah berat Imam Miki. Lagi na ang nakasos. Zij zijn best wel. Wat zij? Hij zei ik aan zijn ik zie niemand. Baas Tino, ik word een joder haas, ik zie niemand die. Zie je zo'n container? Alles goed is aan ontvangen. Ik weet waar ze bro. Wat? Kom mooi! Ang spot so maahoy. Oh, lawin na nga. Ang atong hira. Di alam so lekker! Biscuit so lekker! Yarazay! Dito, huwag sa Yarazay, as ating diyong. Ay. Teammates as warm ayan. Teammates as warm. Yo, C2 my bro. C2. May uti manu sa to makano maisat. Sila si Eki. Yan. C2 my bro. Eh berapa di manu fanga way. Claro. Ang nooit sa Tino ni iskiti no mindset no. Ano shot basta the Greek machine. Yo, swat bastard ka ni sini. Uzin say. Was, bialop su? Unisus pati man. Yo, C2 my bro. Oh, was het must unknown was gespattet. Iron dog ni ay ay ang mindset ko ni. Maar iemand die maakt je zo niet. Ik sta Je langs. kijkt overal naar mij. Baas eh bro iemand ko may yo titaw may bro. Baas Tino. Oh, no sining malay baas. No witing baas, no witing baas. Good cheating. Ayman. Ada berisan sa kanto. Zo'n zwart man. Ah, bro, kijk, no, we die. We dat dum dari. Ay, wat maak ze awoy? Ik het veel zat geschieten hoor, hoor. Achter mij nou. Ja. En dus dat iemand voor me was sorry. Ja, wat C2. Wat zei die nog beter? Oh, si Asian wat. Kaya, Ja, dat is baas. no witing baas na Als ik dan first coach. Was? Ahoy, wie immer. Jongens, wat die altijd zo halloep aan ja. Meneer Soespati. My bro, van hij dook, ik schiet die altijd, maar hij blijft spat. Ja, Tino. Yo, double kill ah, ja. Ano sa pakiran? So, mama ba yaw no, jalo mak menaran pakit. Ik was voor jou. Ik blijf wel iron set maar. Waar is Tino man? Tino is bizar met Ossie. Hoe kan zij van mij zeggen, ik kijk aan die mensen fokken. Maar ouwe toch, ceasefire. Allemaal zien. Oh, zie je dat maar ik trust ik even jullie. Ik heb een Tino niet. Is hij nooit hij bro? Hij is weg, hij is weg. Oh, yung big zay. Nou, die man, ik dat spot ook was. Kom maar, yan na yun. Scam ka. Scam ka. Scam ka man. Adan bas boom. Ja, de downfall. Yo, my bro, ik het 4 bodies aan my spot. 4 bodies. Yala, bagi saragwa mas daulag man. Mas daulag kom no Surya man. Kom in minilaki. Kom in minilaki. Sa Asian iskaki.
Yo, die broer zijn body heeft gerakt. Tingin lang, kom mas outfit zijn. Ja, ik zie wel eindelijk, maar ik ga eindelijk. Tijd. Sick. Headshot. Jarra. Die jong. Hij moet altijd mijn moments roeren. Waar zit jij weg, joh? Maar je hebt een lekker spot, joh. Als een ijsport wat ik weggestuurd. Ga ik nog bij jou dood gaan maken. Nee, man, zie je nou godswaarheid, zij cheat, zij. Hoe? Zij cheat. Hoe kan ik je nooit wat zien, niet? Hij is black. Yo. Hij misschien wel lekker vliegen, hoor. Als dat. Hij praat niet. Waar is hij man nou? Ik zie hem. Man, waarin hij zat. Hij stiek op mijn spot weg nogal. Laat van dieren weg. Oh, doe je maar. Yo. Kijk het eraf iets. Ik kan mijn kop zien. Doe mij. Waarom ben ik het nou? Zij cheat, zij, joh, baas. Wie is die? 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 Zet we. Waar is hij? Ik was achter je vrouw, Ossie. Wij gaan nog eens skriven, Ossie. Die is weer het kakhootse. Ja, weet je hoe niet? Maar Wie is die? Hij ziet van mij, ik ben nog steeds weg. Ja, man. Hij is dood als zo nou. ik dacht dat hier. Ja, dat kan niet. Hij is zat. Ai, dan hoe kan ik van mij zien, maar ja, ik kan niet van mij zien. Zij weet wat ze doen. Tweede one zou je gevangen het zien zijn. Maar ik het eerste waarom nog gevangen. Tweede one laat ik mijn mouwen dit. Dankie. Azai. Hoe? Ai, dan... Hij doet maar die Santa, hij kan niet. Wat die man ik kom maar die Anxiety boy. Man oppas barada ik stik uit zo sen man. Uit die sand pa. Slaat ik jou met een petty shot. Ik kan er nog heel goed terug nou. Oh, hij weet dat je nog niet. Want die kijkt allemaal naar Zeg dat we bij mij, ik sta stil. Oh, hij kan er weer zien niet meer, bro. Dat ik eerst al een keer mijn vloos op jou, hoor. dat zie ik ook. Was my bro weer even Diaz. Als hij bulletproof. Kijk! Hij moet nog iets van mijn luisteren, ik ben bullet bij zien, hoor. Ik kan niet van uit zien, niet. Is het dat bullets kunnen maken? Dat zijn niet om over waar hij man. Ziet nog zat. Ik denk kan niet van mij. Ik kan niet van uit zien. Table set. Tonen, bro. Als ik kan van jou niet zien wat zij doen. Ik kan van jou zien wat zij Ja, wat zo? Tino ze gaat. Oeh. Maar ik ben niet aanmaken. Hoe kan het wel bij mij, wat zo? So right, my man. It's alright. I mean, it's alright. It's alright. It's alright. Someone ik kom nou all night. Ik kom nou all night. Double kill. Ik kom nou all night. Wist die? Ik kom nou all night. Ik kan niet van uit zien, niet. Ik zie iemand zien van mij. Ik zal nou voor Tino afhalen. Was het nou niet voor Oosten? draai om naar de siliconbullet. Draai die om naar toen ze weer. Wie is die domme? Ik heb net ingespoond, Zedwan. Ik heb net ingespoond. Ik zag uit het woord verschieten. Oh. Toen kom hij zo die wand. Oh, hij heeft achter de box neergestikken. Oh, ik zie nooit voor Tino niet meer, bro. Ik kan niet van uit zien, niet. Het is Black Magic of iets zo, hé. Ik kan niet van uit zien, niet. Hij ziet er moet zoiets aan, joh. Als ik het niet Sick. Zie je, ik was daar bij jou, toch? Ja. Zie je, ik kan hem niet zien, niet. Dat is wat veel van mij af aan de liggen. Het was veel van mij af aan je. Was with die?
Ik zie dit bodies, wat daarop. Aiden, zak mij bro. Wat zak je altijd? Kan niet wel Aiden zien. Ik zie dit bodies, wat slide. Fightful. Ay, kon tayo na oy. Sinzay respawn ni Rabom. Fightful lies with time. Sorry, ik zie finding. Murder of my mind. Pelak jou dok, ik pelak jou dok. Ik sepir why container dok. Sobre granado pra quem? Fala de granado. Jangan main virus di. Ik Ja. ga sampai no. Ja. Sini kan die main sini. Oh, ik kan een keer nog eens in de tuin. Ja, Ay, Richter. alam fa Aiden. Oh, ik kan apa may sinay. Video ba tas Nee, maar deze. nay awans as a skill issue man. Wat doet de aanstap? Ja, Aiden dit kan niet zien doen. Namaku pia uwa may baro. Ik Ik kan niet, het is impossible. Oh, kan ze niet. Ik kan niet zeggen uwa upmaki ya. Okay, sir. Wala tegur wala awis. Ah, umavi yo epitsepi may baro. Sa modbit karma. Ik hou niet zien. Ayun ako. What man ayan no may bro sa khruwa da nga susuvi yaw kasi ni. Aku pia uo. Kaslam pia. Kastan pia. Yo tseren weet je wat? Ik Zampa. druk skiet. Toen druk ik jam eindelijk. Ik heb keer een knopje gedrukt aya. Ada di situ dara ko masak to mga karaso mala. Kasi di mo magkama sa sniper doctor ni. Wat die? Hoe was er dit zijn? Ik zie dat los, joh. Specials ones. Lekker. Ja. Oh, was dat niet zo'n grapje op de dooi? Yo, kita buang pera. Was Aiden? Ik is fair ja. Na alas sinza apa ay balawin na raway container sinza bas fair dazuko. Is kita lang fair af sinza. Ja, die speelt. Gos patado. Ja. Yo, ik was op die wat een spoor aya. Kopi container west dikidok, wood zayan. Hoe kom je dat zo boost? Ik wacht nog wat zitten eraan voor mij te komen. Aiden, ik kan niet wel Aiden zien. Awai tinu kana no shini me dai dun itsa awai. Wat als je zei, Aiden, nou hoe kan ik je wel Aiden zien? Wo kan ik voor hem zien? Als ik dat ook kan niet zien. Saya kami sin no, sama no kaskit. Ik dank guys af wat ik me peru. Probeer te maken. Ik elkaar zien. Sin saya sikat ko. Aiden,
Klein bastard siya. Ik blend in man, sinds ik blend in. Aplak kayo may view. Ik heb het zien wat ik heb jullie al 3 achter elkaar afgehaald nou, Owens. Come on guys, haal mij af nou, is mijn tijd. Is mijn tijd, Owens. Is mijn tijd, Owens. Yo kasi connection social rata sa kakachili. Weet je? Ik ben een jood, ik ben aangegaan naar bij ik boven ik heb wel hier door. Zijn er broer kom ik zien die persoon die jou hè. Ik ga ook zeker lachen. Maar dit is te doen, dat zijn Wat er uit doen me niet zaak, doe. Maar laat ik voor 10 nog eens nou hè. Ik zie die jong elke dag met bro. Elke keer, elke draai. Was iemand schiet mij? Wat zei je schiet die altijd, papa, man. Maar gaat er iets voor jou hè. heel goed details. Oké, comeback time. Ik zal nou niet eens gewaard toe aan jou. Ik was nog gewaard. Wat zei je de 10 van alle bots op elkaar, no? Mr. Oleg, jou. Kijk je man. Saya mari le, langsung no sih. Oh. Finally time to see. Yala, nou check man. Mas tahu lo ko nou dia. Yara say dude. Yo, my bro. Nah, is it nou? Masta aulak. Ga nou iemand zat maken. Is het nou? Check net. Check how die. Check, hij is zomaar 2 bodies. Zet ons. Oh my god, my. Zomaar 2 bodies. Ze moeten verstaan, brada. Ze moeten verstaan. Bodies als ik slide. Ooit voor life time. Sorry, ik zie fijn. Bother on my mind. Ja, sini bulan mai tu commission das persoon. Ik ga just afval bij van de kanon machine. Hay no problem. Okay, okay. Nee man, sinzay. Pat masta awila git no wait ka salat. Dito ko skip na do. Ja, kami move van die ja. Kaya ano ko met yo, bantay ko. Die vat lang met die studio. Yo, ik zie net een bom. Yaray ganas ka patik no itaya. Ik kom dit een bom aan nog vriend. Kita kasi nuspad sa tuwi kibomo ko do. Citro sa PSF. Double kill ja. No kay. No sa nou sien as ek nou kom in 'n double kill. Barbecue. Has kala iyan body van my. Dakan mas voor jou Aiden. Mau saya ini. Ano ay? Brother. As it must be jou. Say doon. Double kill. Ja. Sy seker gewoon van my, net van my vaccines uit. Dankzij ek. Yar. Dog, yo. Pag yung 2 week achter elkaar, yo. I said, my bro. Said and bait. Ja, hier is een rechter weer. Dat te fokken. Damn, Tino. Nou blijft ze mij. Oh, kijk dit dog. Kijk dit dog. Ja, dat zei je. Wie zei even container? Chicatina.
Tino may ba? Ada kontay na tayo. Ay, so Rawayat si Batso iti Santay. Ikaw layo dito. Eva Diaz, batik no. Yara, Tino, sa skit kak. Dahil kayo imaan na sa skip. So, body show. At sa iman ano sa skit. Igit iba ka, ani distance, uwi ikastanat, afanay direction as iman aya, sinza. What yung? Oy, kay Diog, di mo masumatrap, aya. Was dit na, was di yung. Sikat yung bangdang man. Ikan yung si Dog sini. Ikan mo yung sini. Abatek sini sa air, woyo piskerin aya. Teka, iba yung gas, ba't may body skit yung bastard. Aktif tayo skip. Yan. Sinawis na ba Tino may baro? Tino dyan mo fi kumagi binas yun. Los my spot, aya. Guys, double kill. Tangan ko si liwat na benta lang yun. Dahil kiliwan ba yan? Kod ang di kayo. Pai osinyo sa... At si Mal. Ama ba sa sinas ikariyo ba? Kati ba? Kati na. Yay! Wait, sabi niya, ito ba kayo sa pang Novio? Zoom. Wala pala bro. Ay bisa. Ito siya after Tino. Pansay kay kuya may baro. Sik akta bog. Jala ako tumakadwa tanga. Igbiray Tino kat no kaspatra. Gusto ka Tino si ani gayman. Yo, is beta ya. Oh, do apa lagi? Okay, said what? Kita bro itu lah. Ini eksuk basically on. Aduh, bro itu lah. Jumpy dog. Si Jumpy. Mana aja jump pak regio ti petis ko ito. Wah, rainbow na isan marada. Sa puti ay zesty kuru ni bro. Ay zesty kuru. May baro astino wala sa puti ay sa ino masinzay. Zesty. Yo, ay zesty. Commonize na flash. Ya, cero sa ano yote fast kay ko may bro. Sa fast kay ko paulak. Okay. Saka nityo siya na una. Awat sa tiras eras bro. So sat mamuniwari ni. Kay ko ba ili ay masin sa mo ni Fomaki. Kanino sinamig.
Asat kami ni. Eh, kanina kasi kasi. Ayo back. Karat setron. Lagis na. Wah, sakit ko naman dito. Minuwarin niya sa ibig yun. Awan sekis ko man awan. Nang ayun daw kumabot yung last week yun. Salute ya. Yo sekis ko man awan. Kay ko feel basta aulak may baro. Gusto video. Awan natin 18 kills. Sweet man was. Ik kom er Voilà goed naman. Reset.